Guido Lauwaard heeft vonken in zijn hoofd. Uit zijn rijke leven vertelt en schrijft hij ongezouten, als een eigentijdse en meeslepende Ernest Klaas. Chroniqueur van een andere tijd, sympathieke schurk, een man van mijn hart, die Lauwaard. Eerlijk, recht voor zijn raap, ongefilterd, rauw en soms hard. Lauwaard is een moedig man, maar u weet hoe dat gaat met moedige mannen. Ze worden gedwarsboomd, ze worden tegengewerkt en soms worden ze doodgezwegen. Welnu, Guido Lauwaard laat zich niet vergeten. Hij is de man die in Vlaanderen de kleinkunst uit de verdomhoek haalde en poëzie populair maakte. Lauwaard is een uiterst gedreven chroniqueur van die tijd. Lauwaard, uw stem is gehoord, uw woorden zijn geschreven, uw zwerversleven is door mij bijzonder gesmaakt. U kunt goed schrijven, u kunt uitstekend vertellen. Blijf vooral bij ons, alvorens alles vervaagt.